Hier, achter de Bjemmen, leidt de Holstmeerweg. On deze dik, net toevallig, treien organisaties die met criminaliteit en opsporing slachtoffers en dierders te krijgen hebben. Het politiebureau, de Veilige Vesten van opvanglocatie 4 en de PI, oftewel Veensnis de Marwei. Op deze drie locaties zal Takkenmier een bijzondere theatervoorstelling spelen worden door detineerden van de Marwei, door vrouwen die bij 4 wijnen en met 2 acteurs. De voorstelling van de Jonge Republiek wordt programma-onderdeel van Culturele Haatstad. Doel is de mierskip achter de muren en de tralies zichtbaar te maken. Mijn wens is echt dat we als publiek uiteindelijk het gevoel doordrongen worden van het gevoel aan de ene kant hoe zwaar het is om je identiteit en je vrijheid te verliezen. En tegelijkertijd ook dat de mensen die in deze voorstellingen spelen, de meiden van 4 en de mannen van de PI, dat die in hun mens zijn, in hun menselijkheid en in dat wat zij in hun leven meemaken, niet zoveel verschillen van ons allemaal. Het is speciaal omdat het publiek normaalwij net achter de schermen komt bij de Marwei. Maar ook voor de detineerden is een theatervoorstelling spannend. Daar zit dan die gedetineerde en zit nu in een voorstelling waarbij die zich, de gemeenschap verbindt hij zich, het publiek, het slachtoffer, want hij zit in een voorstelling waarin hij daarin dus meedoet. Dus dat voor die gedetineerden, ja, die moeten daar echt een stap in maken, daarmee gaan omgaan. En ik denk dat dat voor hun, ja, zij moeten toch ook dat wat er gebeurt een plek geven. Dat dat heel goed is ook voor hun ontwikkeling en voor hun toekomst daarmee. 10 februari gaat de voorstelling Holstmeer in première.